Het Defensieapparaat heeft vanaf vandaag een eigen begrafenisfonds met als naam Stichting Uitvaartverzorging Defensie, Stichting UD. Vanwege de hoge kosten voor begrafenissen heeft de organisatie volgens Defensieminister Krishna Kumari Mathura besloten om een fonds op te richten. Tijdens de launch van de stichting op het hoofdkwartier van de organisatie vertelde Mathura dat de verbondenheid van de leden binnen de organisatie dieper gaat dan vriendschap. Het gaat, hoe kunnen we samen met respect voor elkaar en in het vertrouwen de crisis die op ons afkomt en de tegenslagen die we ervaren, hoe kunnen we dat overkomen en hoe kunnen we elkaar ondersteunen in het proces. Ja? En dat is precies de gedachte achter deze opzet van de begrafenisfonds van... Door de situatie in het land, door de grote inflatie van bijna 50% de afgelopen 3 jaren, gelukkig dat het aan het dalen is, zijn de kosten van begrafenissen, van uitvaart, enorm gestegen. En we hebben 2 weken terug, dacht ik, een meeting gehad met een aantal uitvaartbedrijven. En de bedragen zijn op zijn minst 40.000 en meer. De minister geeft verder aan dat de afgelopen periode de roep van de nabestaanden om ondersteuning heel groot is. De vraag hoe de overheid kan ondersteunen wordt heel vaak gesteld bij het overlijden van militairen.